Als je naar de voetbalplaten kijkt van dit jaar, dat heb je vast gedaan. Wat is wat jou betreft de top 3? Wat is mijn top 3 van voetbalplaten? Ja, moet ik daar mijn eigen plaat bij zetten? Of? Mag je erbij zetten? Ja, ik denk dat ik die er zeker bij zet. Ja, dan niet omdat ik het ben, maar omdat ik het liedje gewoon erg goed vind. Ja, ik vind René Vroger vind ik een heel leuk liedje. Maar dat komt eigenlijk meer door Roy Donders. Want dat maakt gewoon die plaat. Die is weergaloos. En ja, wat vind ik nog meer? Nou goed, jezus, ik vind het wel moeilijk hoor. Ja, ken nagaan hoe moeilijk het is, hè. Een goede voetbalplaat. Nee, Viva Hollandia zit er niet in. Nou, misschien Jan Smit. Jan Smit, ja. Daar kom ik nooit overheen. De allerlaatste vraag. Nederland in het WK. Waar eindigen we? Ik denk kwartfinales. En als we heel erg mazzel hebben, de halve finale. Maar ik denk kwartfinales. En dan hebben we mazzel, hè. Dan hebben we het goed gedaan. Denk ik. Ik geloof nooit dat ze wereldkampioen worden met dit team. Ja, trouwens, ik zeg dat nou wel. De bal is rond, hè. Kijk, als Brazilië slecht speelt en Nederland goed, dan winnen we. Maar statistisch, laten we het even cijfermatig bekijken. Dan denk ik dat we de kwartfinales in ieder geval moeten halen. Anders zou het schaamteloos zijn. Maar dat gaat Van Gaal wel redden, hoor.